In gemeenschapshuis De Dompelaar in Elsendorp nam zaterdag 27 september Piet Willems, directeur van de meest lieve school in Elsendorp, afscheid. School waar hij 43 jaar aan is verbonden. Piet gaat met pensioen. Op vrijdag was er een speciaal programma voor de leerlingen op school. De zaterdag stond in het teken van afscheid nemen van collega's, oud-collega's, ouders, oud-leerlingen en de Elsendorpse gemeenschap. Door jou heel hartelijk te bedanken voor wie je bent en wat je voor veel mensen hier hebt betekend. Ik ben er in ieder geval trots op dat ik met je heb samen mogen werken. Ontzettend bedankt voor je inzet, je bijdrage hier op de diverse niveaus deze 43 jaar. Je bent een uniek mens. En ik hoop dat je nog veel plezier zult beleven aan alles wat je nog wil gaan doen. Piet, alle goeds voor de toekomst. Als dankjewel kreeg het schoolplein de naam Piet Willemsplein. En kreeg Piet een schilderij aangeboden waarin zijn carrière op deze school centraal staat. Vanuit de meesterievenschool en het dorpsoverleg Elsendorp ontstond een speciale commissie die de organisatie op zich nam. De wensen van Piet stonden hierin centraal. In de avond was de rode draad vooral in de reunie. Oud-leerlingen, ouders, collega's, oud-collega's gaven Piet en elkaar de hand onder het genot van hun drankje, foto's bekijken en veel gezelligheid. Uit de gemeente Gerelbakel ontving Piet uit handen van lokale burgemeester Jan Bevers het gemeentelijk compliment. Dit voor zijn verdiensten binnen de meesterievenschool en voor de Elsendorpse gemeenschap. Goed, het gemeentelijk compliment is uitgevoerd in zilver in het gemeentewapen. En ik zei net tegen Piet, hij is een goed gezelschap van Jeffrey Hellings, ook een dorpsgenoot, heeft hem ook ontvangen. Nou, als je in die galerij staat, dan doe je het niet slecht, Piet. 43 jaar Elsendorp. Het is 43 jaar lang. Ieder jaar opnieuw enthousiaste, vindingrijke mensen die willen samenwerken. Dat was 43 jaar geleden zo en dat is nu nog steeds. Dus wat dat betreft ben ik trots op in juist al die jaren hier geweest te zijn.